De ganse vastelavond is zo wie onderweg, met alle galliaren van Gelder tot Maastricht. Wij wint met Eurofletje, een krantje op de kop, en in de Polonaise loopt zo wie weer voorop. Het feest kan weer beginnen, want zo wie die is helle. Zo wie, dan zingen weer een koor, zo wie straalt van Rotterdam, zo wie nog schoen naar restaurant. Shoppen, lieve prinses Zoe. SMS'en, gsm'en, iPad chatten, niet redden. Dansen op de winkershoppen, lieve prinses Zoe. Zo wie nog schoenen hebben, zo wie dat zingen weer een koor. Zo wie straalt van Rotterdam, zo wie nog schoenen restaurant. Zo wie de Gelderse prinses. Een Belse prinsessie en die zien er allemaal net zo schoon uit wie prinsessia van K3. Zoe. En Zoe is familie van een bekende Limburger. En wie dat precies zit, dat God je vandaag allemaal huren. In een hoed zijn gevuld met prins uit ganse provincie. Met toppers, met butenredners en met een tapper. Gaston uit Gulpen van de Zwarte Ruiter. Welkom. Goedemiddag. Goedemiddag. Ik vroeg altijd wat het hoogtepunt is van de vastelovend in het dorp. Maar bij jou is dat het eind van vastelovend, hè? Dat is, ik bedoel, dat is wat we allemaal kennen. We beginnen de donderdag met oude wieverbal. Dat is ook fameus, dat geef ik toe. Om 11:11, 's morgens begint dat. En dan zijn er zo'n ongeveer plus-minus 300 oude wiever op stap in Gulpen. Die maken een kroegentocht. Maar het carnaval in zich, ja, dat is natuurlijk het toppertje. Dat is epic. Ja, dat is waanzinnig. En dat speelt zich bij mij ja, voor de duur af. Dus dat is super. Ja, dus dat kunnen we allemaal zien op L1 op dinsdag. Maar we kunnen natuurlijk niet zien wie ze een goed glas beer tapt. Ik heb al gehoord, dan moest het met liefde tappen. Dan moest het goed vasthouden. Dan moest het schoen halen. Kunnen we er nog iets aan toevoegen? Tapperen zijn en zeg nog wie het moet. Je moest het tappen of het voor zichzelf is. Dat vind ik een prachtige. Dan moest een glas beer tappen alsof het voor zichzelf is. Dames en heren, Gaston gaat ons verzorgen. En ik begreep dat nu in studio 111 Jolinstijd bij een stel heel bekende artiesten. Ja, dat klopt bij Zoe en bij Zichum. We hebben net gezien, Zoe, prinses in Gelk in België is dat. Had haar eigen carnavalsnummer, een heel bekend nummer, Frieten, Zoe. En met dat nummer stapt ze eigenlijk in de voetsporen van een hele beroemde dame. Dat is die oma en dat is? Peppy Graf. Ja, Peppy Graf. Wie is dat? Heb je die gene van oma geërfd? Die optreedgene? Ja, ik vind het wel leuk om zo op het podium te staan en te dansen en zo. En had ze zich nu ook nog tips gegeven? Ja, gewoon lekker zingen en springen. Lekker zingen en springen. Ja, Zichum waren ooit met 4, toen met 5, toen met 3. En nu heb je dus weer een nieuw lid erbij, Joost. Ja, wie vindt je dat? Goed, hè? Erg geslaagd. Het is ook een soort verjonging, hè? Ja, en ik heb altijd al met 2 dames willen optreden. En dit kun je alleen maar dromen, dit, hè. Droom van Joskum uit. Marlie, wie is dat gegangen? Had ze je benaderd of wie ging dat? Ja, ze heeft dus Vera hebben haar benaderd natuurlijk. We hadden haar al langer in het vizier en verdachten van Zichum is toch een gat verjonging eigenlijk. En vandaar hebben we veel voor haar gekozen. Nee, dat is flauwekul. Natuurlijk heet Zoe ons benaderd. Zoe is fan van Zichum en ja, zou heel erg reageren op de melodie van Frieten, waar ze hier haar liefleed maken. Ja, en dat is geluk. En ze is nu bij deze niet alleen prinses, maar ook rapster. We schakelen gauw terug naar Frans Polk. Ze zit aan de bar met een paar hele interessante stadsprinsen. Ja, en dat is altijd protocolair gezien is dat altijd lastig. Hè? Want de ene is een beetje een grotere stad, maar de andere is misschien een oudere vereniging. Wie duist dat dan protocolair gezien? In dit geval zien de verhandelingen duidelijk, want de ene is een uil en de andere is een haas.
Dat is linker soep, hè? Ja, dat klopt. Wie waagt er gewoon af? Kijk, met een haas kan snel rennen. Hoor. Dus. Dat is ook weer woord. Dat is ook weer woord. Sneller dan een nul. Het is trouwens een zingende haas. Ik zal hem even laten zien. Kijk of hem van Doe een beetje in de zin. Ja. Maar je met het trio meent dat je ook liedjes kunt brengen. Ben je menen dat we liedjes kunnen brengen? Nee, we doen het zelfs. We hebben zelfs een cd opgenomen inderdaad. Ja, ik heb een trio en daar ben ik heel blij met. Met in ieder geval 2 zangers die normaal altijd op het podium staan. En dan hebben we nog Tony Flowers. Dat is een extra toevoeging dat er nog wat mooier aan nek. Kijk, want Venrooy is natuurlijk de afgelopen jaren doorgebroken in LVK-land. Ja. Dat is echt een hype. Dan willen we ook huren hoe dat je kunt zingen. Dus even a cappella het refreintje. Dames en heren, de Prins van Venrooy. 1, 2, 3. Het piela's leven kon bij jou geven. Kom piela's, pak mekaar eens vast. Hier in ons Gooise land staan wij samen hand in hand. Piela's leven, pak vast. Wauw, Venrooy, stad van de ballades. Nou, hoe ik heet, dan ga ik toch nog eens even helemaal. Maar kom maar, 1, 2, 3. Ik mocht niet zingen. Ik heb gehoord dat het evacuatieplan niet getest is, dus ik dacht het niet doen. Ik laat het heel graag even aan Je hebt al een blog waarin je probeert uit te leggen waar het is een prins te zien. Ja. Volgens mij kan ze dat gaan niet uitleggen. Nee, dat kan ze sowieso niet uitleggen, maar ik denk dat heel veel vastelandsvierders niet in de gaten hebben wie druk viert hebben, wat voor allemaal doen. Dat zeggen die prinsen toch alleen maar die gewoon 1 keer op een bejaardenzitting, 1 keer door een receptie en voor de rest doen ze flink... Dat doen we ook, ja, dat doen we ook. Maar nee, we hebben echt heel veel te doen. We hebben ieder evenement van de vereniging GCR, ieder evenement van de stad GCR. Bekende familie waar de mensen willen dat ze langskomt. En ja, dus de agenda stapelt zich heel snel heel vol. En dan niet te veel van dat? We beginnen de dag rustig aan en we eindigen gewoon wie we altijd eindigen. Dat is... heel goed. Precies. En dan te bedenken dat het allemaal nog moet beginnen. En Venrooy hebben ze er wat op gevonden, want toen roetsen ze eigenlijk heel spontaan op de zaterdag voor vastelovend, de zoepkoel zaterdag. Dan roets je door de vastelovend. Dat moest even uitleggen, want die van Romantiek dan roetsen we de vastelovend. Daar hebben we een plein, Schouwburgplein in Venrooy is dat. Daar begint dat om zaterdag op 3:30. En dan staat er een groot bassin met lekker koud water, 4-5 graden. En als je dan denkt dat je nog niet klaar voor de vastelovend ziet, dan ga je gewoon bovenaan staan en je roetst naar onder. En dit jaar werd dan ook nog heel speciaal, want het is namelijk Valentijnsdag op de zaterdag. Oh, dus allemaal niks nog onder roetsen. Nou, dat zou kunnen, maar je kunt dan proberen, als je toch iemand ten huwelijk wilt gaan vragen, dat op een speciale manier voor 10.000 man. En dan voor een waterbak. Ja, kijk, als je er dan invalt, dan maar gewoon lekker. En is het dan met vastelovenspekskanaal aan? Of zien het ook artiesten die erin gewoon? Van alles. Ik moet er zelf met mijn trio ook aangeloven. Dus we duiken er om 2:30 als je er dan allemaal staat. Dan zie je ook zo'n leer gaan. En dat is gewoon... We zien er met de radio trouwens live bij. Dus we gaan beschrijven wie dat er allemaal uitziet. Dat liep me ook heel speciaal. Dat zal op de dag van de boetezitting. Ja. In Remund vroeg iedereen, althans boete-Remund, zich natuurlijk op de optocht. Om te zien wat er allemaal voorbij komt en waar precies de draak mee wordt gestoken, hoe het heet. Ja, dat is natuurlijk altijd wel afwachten. Remund is veel gebeurd de laatste tijd. Ja. Dus het werd inderdaad afwachten wat er allemaal gaat gebeuren. En ik denk de asbest, de zoutzuur... Politici. Oké. Ik wil zeggen, ik vergeet nog een paar dingen. Maar... Ja, dus ik ben heel benieuwd wat er inderdaad voorbij komt. Maar op zaterdag hebben we natuurlijk statie voor statie. Ook dat is een soort kopie van wat L1 eigenlijk heeft verzonnen in Venlo. Dat doet geen in Remund ook nog. Je hebt nog geen polsbandjes zelf al? Nee, we hebben geen polsbandjes. We kunnen meer mensen op het plein bijeen krijgen. Kan ik ook verleiden om de zaterdag dan naar Venlo te komen en niet nog... Ik bedoel... Ik kan proberen. Ja? High five. Dames en heren, de prins van Remund en de prins van Venrooy. Ik moest dit doen van Henk Hover, want hij is baas van de zoekkool. En hij is tijd naar de bumper bij Jolien in de platenkast. Ja, en Frans Hogeliek, dit worden dus de beelden van de bumper. En dit is Henk Hover. Tadaa! Tadaa! Zo wie elke dag met vastelovenskrakers vermaken eigenlijk een soort tour door de provincie. Gisteren in Geleen hebben we een geweldige klassieker van beluisterd. Ja. Henk, ook gewoon voor vandaag, hè? Nou, ik wil mijn passie oppakken, de vastelovens troubadour, hè. Die hebben we gehad. Ik weet niet, de camera volgens mij.
Ja, de frikadellen van chef Dieter hebben we gehad. Vergaat. Frits Rademacher is ook een Vastelovens troubadour. Maar ik heb metgebracht de meest kostbare plaat uit mijn collectie. Dat is een EP'tje, het zo'n 4 tracks op iedere kantje. 2 tracks. Ja, wacht even. Dus is de meest kostbare plaat de duurste of emotioneel? Nee, emotioneel. Want Okay. ik heb met Harry Bardon, we hebben in het jaar 2002 een cd gemaakt met alle liedjes van Harry Bardon, alle 12. Er werd ook een biografie bij. Ah, met dat is hem. dat kan je me even zien, hè, die knappe kerel daar, aan die kantje. Dat is Harry Bardon. En de plaat is voor mij zo kostbaar dat ik ze nog nooit gedraaid heb. Wie bedoelt ze? Heb ze Nee, ja, ik vind werkelijk nog nooit? Dan kijk weer zo uit. Ik bedoel, de plaat is nog, ja, best heel erg goed voor een gaaf. plaat uit 1956 ongeveer, schat waar dat ze is. En ik heb gezegd, ja, ik wil die gewoon niet goed horen, dus ik draai ze eigenlijk niet. Dus dit is eigenlijk een bijzonder moment. Ja, maar dat Je moet ik ze voor wel ons draaien iets- dan? Ja, joh. Ik wil ze alleen maar hier. Zullen we even samen Ja, aftellen? 3, 2, 1. Ja, die kraakt. Let op, hè. Hij kraakt. Het gaat over drank trouwens. Kom maar, Harry, zingen. Oh oh. Nee. En dat is een schoenkel, ja, Welske. Heb ik geen beer, hè? Ja, hier staat hij weer. Het gaat niet even beer, hè? Wat maakt deze plaat nu zo speciaal voor dich? Kon ik even loslaten? Vooral speciaal, het is Harry Bardon. Dat is al heel speciaal. Er zijn maar heel weinig liedjes van Harry Bardon bekend. 12 stuks. Ja, wie Schoen als Limburg? Wie Schoen als Limburg is, het kapel gezien alle grootste hits. Allemaal geschreven tussen 54 en 26. Wacht. Drinken een Elske op. Elske. En ja, daarna is er teruggekomen. Hij heeft in Amsterdam gewoond. Daarna komt er heel even terug naar Limburg om nog 2 platen op te nemen. Ja. En daarna heeft er niks meer gedaan. Daarna is alles weg. Dus, en ook een klein beetje van de landkaart verdwenen. Stil gestorven in 1981. En we hebben alleen maar zijn pleitjes. Dus daarom koester ik het ook. Zij nu vermoeden een herwaardering voor Harry Bardon. Maar hij heeft zijn grote herwaardering gehad in het jaar 2002. Toen hebben we die cd uitgebracht met al zijn werk erop. En toen was Harry Bardon ook in één keer weer einde van de grote 3 troubadours. Eres, Rademacher, Bardon. En ja, nu kent iedereen zijn liedjes weer een beetje. Maar het is ook wel de moeite waard om de iets minder gekende liedjes in een keer te laten horen. Bijvoorbeeld deze, dat drinken we in Elsko. Zo wie deze, inderdaad. Henk, bedankt dat ze hem hebben zitten huren. Ja, gedaan. Ik ga hem daar Speciaal afzetten, hè. Dat is niet te kostbaar. Ja, want vier gewoon namelijk door naar de nachtegaal van Limburg, de carnavalskoningin van onze provincie. Een Elske op. Ik moet nog even wachten. Beppie, Stisse Kloor. Hier is Beppie Graf met In de Hemel. Beppie! Op die heb ik lang gewacht, heel veel jaren van mijn leven. En ik had nooit meer gedacht, dat ik dit nog zou beleven. Die niks meer aan en toen wist ik, dit is de man voor het leven. Die is de boeren voor mij, ik wil aan die mijn leven geven. In de hemel, in de hemel, in de hemel wil ik mich met dir. Ja, ik voel mich in de hemel, als ik kijk naar die lachend gezicht. En de liefde is die woenstrots, boven hemels gevoel op mijn lief. En dan zweef ik met die door de hemel, door de zevende hemel met die. Op die ben ik zo verleefd, heel de wereld mag het weten. Heb gevoeld dat ik zweef, nee, ik kan dich niet vergeten. Ik wil met dich lachen en zingen, delen het leven en het leed. Ik wil met dich dansen en springen, tot in aller eeuwigheid. In de hemel, in de hemel, in de hemel voel ik mich met dir. Ja, ik voel mich in de hemel, als ik kijk naar die lachend gezicht. En de liefde is die woenstrots,
Dankjewel. En met wat voor gevoel staat ze hier? Want u bent niet alleen maar Babi Kraft de zangeres. Vandaag bent ze ook oma Queen prinses Zoe. Ja, Queen Mama. Een hemelsgevoel. Een hemelsgevoel. Maar ik moet zeggen, wie Zoe moest gaan zingen, waar ik zenuwachtiger is dat ik zelf moet zingen. Echt waar? Waarom? Ja, ze moet het goed doen, hè. Ze had het heel goed gedaan. Heel goed. We gaan dadelijk nog met praten, doe eens nog zingen. Maar eerst gewoon van lachen, hier brullen. We hebben ons mini-Limburgs buitenkampioenschap. Elke dag precies 3 minuten in de buurt. En vandaag is hier uitkaartbeoler Maurice Timmerman. Ze druk in de wachtkamer, hè. Zit je nog allemaal voor me? Boah, ik heb in een ruk. Daar ben ik met naar de Chiropraxis geweest. Komt er dan net een aan? Strompelen en trek het met zijn been. Ze kan ook al een week last van hernia. Nee, zit er al weken last van hondskeutelen op de stoep. Maar kom vader, zit er, ik ben in de Chiropraxis. Wat is er aan de hand? Ik zeg, nou, aan de hand niks. Mijn rug? Ja, de dokter zegt dat het hernia is, maar een neef van mij, hè? Die is ook behandeld aan hernia. En die is gestorven aan Isias. Jongske, als ik dich behandel aan hernia, dan sterft ze nog aan hernia. Ik zal hier eens even een paar oefeningen leren. Wie flexibel best ze? Ja, ik zeg, ik ken eigenlijk alleen nog maar op een woensdag. Oh, zeg, na de eerste behandeling, ik was kapot. Weet je hoe dat ik het meeste pijn deed? In de beurs. De hele hernia heeft me 3 ruggen gekost. Op een doorbeltje. Marieske, ik stuur steeds alle rekeningen terug. Ik zeg, ja aan, de hernia komt toch ook steeds terug? Ja, maar nu moet ik zeggen, sinds dat ik bij de Chiropraxis ben geweest, heb ik de hernia in de rug onder de knie. Ja, daarom zit Linda van mij. Zeg, zei het, nu dat ze toch zo aan het sukkelen best, hè? Kent ze dich eigenlijk ook net zo goed laten steriliseren, niet? Ik zeg, maar dan moest toch al met. Ja, loeser, ik ben voor de duivel niet bang, hè. Maar stel dich voor, zeg, dat ze een bekende tegenkomt. Harry van de Bekker bijvoorbeeld. Ja, binnen 5 minuten weet je het ganse dorp, hè. Marieske zit je op zwart zout, Marieske. Daarom zijn we vol gooie boot naar Heilen gereden. Ja, dat kennen ze mij niet. Ha? Maar halverwege vroeg er al geen bal meer aan. Riet voor ons een vrachtwagen van de firma OW Kleutjens. Eierhandel. Niet kakelen, maar klutsen. Nou, en toen reed er ons ook nog een bus voorbij van Nunum-Saden. Maar in de wachtkamer, alle geluk, nemen stemmig ken je. Komt je verpleegster begonnen gauw nog holen. Daar, Marieske. Ik zeg, ha, Carla. De vrouw van Harry van de Bekker. Vindt ze het erg als ik erbij ben? Ik zeg, nou, als er niet te veel kaal van wilt maken. Nee, zei het. Maar ik heb voor alle zekerheid Harry gebeld. Jij moet het niet tegen iedereen vertellen, hè. Mensen de ballen! Ja, een goed applaus voor Maurice Timmerman. Maurice, kom er even bij. Ja, uit het leven gegrepen, zou ik nou zeggen. Is dat zo? Is me dit jaar gebeurd. Echt hoor. Laten steriliseren, door de ruk gegangen. Neerstein, ja, wat wil ze nog meer? Afschuwelijk, een autobiografische buurt. Ja, daar kan ze heel veel over vertellen, dat wil ik wel. Ja, heb zit jou metgedaan voor de tweede keer aan de Groot Limburgse buurtkampioenschappen. Ik geloof die 5e buurt is het, hè? Dat is mijn 4e buurt, ja. Dus dat is eigenlijk best wel goed, want ze dat tegen elkaar afzetten. Ik ben er ook heel trots op. Ja, zeker. Het doel, kan ik me dan voorstellen, is toch weer ooit. Ja, je moet een hilarisch doel hebben in die leven. Een hilarisch doel? Een hilarisch doel. En dan hoop ik dat ik nog ooit bij de eerste 3 kom. En als ik dan nog een beetje mag dagdromen, zou ik ongeveer heel graag eerste willen worden. Maar dat is nog heel hoog gereden. Ja, vooruit kijken wie het hier gevallen is.
Ja, Frans Pollux met zijn ingenieuze geluidsmeter dan alweer. Ja, dit is het scorebord, dat moest ik doen. En dan kon ik mee te Maurice wie joeg zich dat ze het vonden. Zien ook Belzer bij, ik weet niet of die alle grepjes begrepen hebben, maar we gaan het nu huren. Zo hard mogelijk lachen en dan huren wij wie leuk geen Maurice vond. En dan gaat hij hier met mij Ja! Wat staat er? Ja. 63,11. 63,11. En gedeelde eerste plek, daar is het toch blij mee? Oh, geweldig, geweldig. Applaus voor Maurice. We gaan de Quincenpres spelen. Wow, wat een hoerigheid om hier. Eén rechts, één links. Dat is het chicste. Prins Wil van de Foekenpotters uit Gratum. En Prins Stijn van de Moezevangers in Loor. Was ik nu net ook al op televisie? Hebben ze gezegd, ja. Wie kent dat? Vroeg me ook af. Wie dat programma van Bas van der Zwaan? Klopt, ja. En die wissel dat geen prins zou weren voordat geen prins wordt. Gooi vooral. Wie kent dat? Dan wist het beter dan mij. Wie kent dat? Ik zou het niet weten. Ik zal het dan niet weten, maar we beginnen met de Quincenpres. Ene antwoord, padjaaf, steek op. Andere antwoord, steek op, padjaaf, muts op, muts af. Als het goed is, krijg je een punt. Als het niet goed is, krijg je geen punt. Krijgt de ander misschien een punt. Kunnen we nog even onderhandelen. Komen we straks weer terug. Wie er wint, die winnen een prijs. Oké? Fantastisch. Dan gaat hij hier. Vraag 1. De top 1111 is live aan de gang op de radio op dit moment. Iedere dag. Een beetje bewegen ook. Hè? Dat is goed. Even. Nummer 1 is nog geheim. Maar wie wordt voor region nummer 1? Waar is dat? De zachte G van Leid Dries uit de Ruiver. Dat is patje op. Of Singeleboom van de gebroeders Hendricks uit Venlo. Dat is patje af. Kom maar. Hey, heet hem goed. Ja! I know. Ja, daar gaat ze dan, hè? Ja, Noah. Vraag 2. Afgelopen vrijdag won hij Prins Martin den Urste de eerste prijs in de Quincenpres. De prijs hij kreeg dat waas dat de prins mocht weren van Ohé en Laak. Want daar is die functie al 2 jaar vakant, dat kunnen ze niet eens vinden. Het kwante is dat Prins Martin na afloop van onze uitzending ook echt met die ganse gevolgen naar Ohé en Laak is gereden. Er zitten nu nog in het gemeenschapshuis. Als het goed is, hebben we contact met hem, Prins Martin. De Urste ziet je door. Ja, hallo Frans. Hallo. Frans, ik ben hier in Ohé en Laak. Maar. In het verenigingsgebouw. Eerst in de studio. Ik ben hier als Prins Martin van Ohé en Laak. Ja, het is druk, zie ik, hè? Helaas, zoals je ziet, er zijn geen mensen meer. Nee, er is ons levensdag. Dat is nog een grote probleem als aan de prins. Gelukkig hebben we nog 1 pilsje kunnen bemachtigen hier Oh, gelukkig. in Ohé en Laak. Namens de vereniging mensen. Jongens, ik zou zeggen, proost! Goed zo, Martin. En Frans, Ja, Frans, ja. bij jou. Terug naar mij, fantastisch. Nu is de vraag en nog. Martin was eigenlijk van Vasteloversvereniging De Wortelpin. Waar komen die uit? Muts af, Blierik, muts op, Bergen. Serieus af. Ik geef het nooit. Ja, serieus af. Echt. Fout! Kwamen van Bergen. Blijft u een laatste vraag. De Weidemannekes die vieren al dik 46 jaar carnaval in Hengelo. Wat is het motto van Prins Raymond dit jaar? Is dat met deze 3 als bemanning, muts op, gaan wij voor 3 dagen lol en ontspanning? Of muts af, zitten we dit jaar lekker in spanning? Ik weet het nog niet meer, maar het goede antwoord was dat ze niet meer in spanning zitten in Hengelo. Diggers verloren, Diggers gewonnen. En de prijs is dat ze met de ganse vereniging in volle naad op de zondag voor de Vasteloven in Venrooy het koude water in moest roetsen. Van de ene hoerigheden naar de prinses en naar de koningin van het Limburgse levenslied. Zoe en Beppie Kraft, dames en heren. Zoe, die wil ook geen zangeres weer, hè? Eigenlijk wel, het deed van binnen wel, hè? Ja, Beppie, zoals hem dat aanrooien. Ja, als het dat heel geren wilt. Want wat zien de duistere kanten van het vak? Die wil je misschien niet altijd zien. Nee, de moest er gewoon lekker inrollen. Ik ben erin gerold. Ik heb nooit gezegd ik wil zangeres worden. Dat is misschien het verschil. Ik ben geboren bij iemand die liedjes maakte. En die iemand nu die gaat in de studio is achtergrondzangeres. Dus ik word gewoon, of ik wou of niet, gecharterd. Bep die kind staat die gesmet. En eigenlijk heb ik dat nu bij haar gedaan. Want ik heb op een gegeven moment gezegd, die kind best een stukje van dat liedje zingen. Die deed tot dat niet kost, maar het ging storm. Ja, en in ene keer waren het erop. Dus degene doen misschien toch wel gaan. Nee, maar ja, het is wel heel leuk. Het is natuurlijk heel leuk, maar wat zien de minder leuke kanten? Waarom zult je het dan niet, waarom zult het niet iedereen aanrooien? Tot niet iedereen ziet alleen maar de schoene boetekant. Bepje op de bühne en feest.
Maar ja, dan kun je veel meer bekijken als alleen maar op die Ja, maar bühne dat vroeg staan. ik nog. We zien nu toch onder we vertellen dat tegen Nee, Nemo, oké. Sisjoen, Weddendal. Ik bedoel, wat zien de donkere kanten van het artiestenbestaan? Nee, donkere kanten. Waarschuwen we, we moesten hem waarschuwen. Geen donkere kanten. Alleen het is heel hel werken. En dat vergissen zich de lui ook wel eens aan. Ja. En het komt allemaal bijeen op een hele korte tijd. Deze week is, nou ik ben blij dat het zondag is, laat me het zo zeggen. En dat is het wel. En dat zien de lui niet. Dat hoeft ook niet. Maar het is er wel. Hoe heb je nog zin om zangeres te worden? Of hoeven we het allemaal nog meer? Jawel, ik heb wel zin nog. Kun je me vertellen wat ook door leuk aan liekend en op een bühne te staan en liedjes te zingen voor mensen? Ja, dat iedereen toch blij is dat ze dat dan eindelijk weet. Dat je de mensen blij maakt als je gaat Ja. zingen. Dat is op zich wel een goede... Ja, dat vind ik een hele goede insteek. Dat is inderdaad heel leuk. Ja, dat is Ik ben ook altijd leuk. blij als de lui met zingen. Dat is inderdaad leuk. En hebben ze nu gewoon in Bels, hè? Ja. Hebben ze toch ook de gans die deuvel dat Beppie Kraf ook oma is of kind nemen stop Beppie Kraf? Jawel, dat ken Toch ik wel. ook? Echt hoor? Ja. En wat zeggen ze dan? Ja, ze vragen wel dan wie de oma is en dan kennen ze haar toch wel, ja. En dan loop je ook zelf in een t-shirt rond met Beppie en een muts met Beppie en een sjaal met Beppie of dat niet? Nee, dat niet. En dadelijk is het zo bij dan volgens mij ga je dan skiën en dan, Dat klopt. En dan weer naar Hoes naar Spanje. Ja, dat klopt. En ben je dan al gelijk bezig met wat ze nog volgend jaar thuis, of ze nog met nieuwe platen komt of hoeft dat eigenlijk allemaal niet meer zo? Jawel. Ik ben altijd wel bezig met zoeken naar liedjes. Maar ja, het moet ook niet. Ik moet niet ieder jaar een nieuw liedje hebben. Maar jawel, ik ben altijd wel aan het luisteren van, zou dat leuk zijn of zou dat leuk zijn? Of, jawel. En door zoek ze dan bewust nog of is er die mensen voor die door bewust Nee, ik zoek zelf de melodie wel uit. Dan moet je het langskomen of iemand moet een leuk liedje maken en mij dat schikken en zeggen, is dat gaat verdienen? Nou ja, als het dan leuk is. En dan nu de vorige keer wel, want ze nu al het liedje waar ze volgend jaar mee wil komen. Ik heb wel een idee, ja. Ik heb wel een Iets idee. een tipje van de sluier kunnen oppikken, want dan kunnen we hier nog gauw uitbrengen. En dan, Nee, ik heb wel een idee, maar moet ik eens even bespreken met Joep in de studio. Of hij dat ook een leuk idee vindt, want ja, het moet wel een beetje gesteund worden. Ook, Zeker, zeker. Ja. Hoe ga je tot slot, waar ziet je het meeste naar uit de komende dag? Vooral naar de stoeten. De stoet, de optocht. Ja. En dan moet je dan in optreden. Ja. En dan iedereen klap en iedereen blies. Ja. Goed zo. Veel plezier door in Bels. En veel plezier op de skis, maar eerst nog in de zoekkool. Eerst nog even in de zoekkool. Jolien, hebben we nog een stel prinsen hier in Studio 11? Ja, een enorm stel jeugdprinsen en jeugdprinsessen hebben we nog helemaal niet met gesproken. Dus ja, vergoont gewoon de rij af. Ik begin hier aan de rechterkant. Jeugdprinses. Jessie. En jeugdprins. Max. En hier zit van? Gratum. Van de Foekenpotters, ja. Nu hebben ze in Gratum enorm goed feest. Ze bestaan 6 keer 11 jaar en de jeugdvereniging bestaat 3 keer 11 jaar. En daarom is er onder andere een documentaire uitgekomen. Ik geloof 111 delen. Allemaal terug te vinden op YouTube. Dat gaat onder andere over het kindercarnaval. Maar wie is het tegenwoordig gesteld met het kindercarnaval bij u? Nou, hier zie ik, wij zijn dus nu de jeugdprinsenpaar, maar we hebben nu op school ook een project gestart. Ja, een speciaal project met een hele lastige titel. Wat wordt er nog alweer? Het Patsboempaaf Foekepot Alaaf Project, heel goed. En wat doet je dan? We leren veel over de Foekepotters en over de geschiedenis. Eigenlijk een soort stomcursus, Foekepot en carnaval in één. Heel erg leuk, heel veel plezier. Hier zit nog meer jeugdprins en prinsessen. Prinses? Maud. En prins? Jules. En hier komt uit? Loor. Uit Loor, wie weert. Ja. En wat vind je tot nu toe het allerleukste van het prins en prinses hier? Ja, Zeg maar. ook onze eigen receptie. De eigen receptie. En doe? Het jeugdprinsen treffen vorig jaar leuk. Ja, wat wordt er zo leuk aan? Alle jeugdprinsen uit de regio die zitten door. Ja, alle jeugdprinsen onder elkaar een beetje ervaringen uitwisselen. Ik wens je nog een hele fijne tijd. En we gewoon afsluiten met de enige echte Beppie Kraf. Beppie komt erbij met een heel leuk swingend nummer. Dans allemaal met Laat de zon in die haar. Die hand, die lach, de blije gezicht, de regels van een schoengedicht. Och, het ligt zo gewoon, maar toch is het de wonder. Het kind wat lacht en nooit verdwijnt, een stuk muziek wat prachtig klinkt. Och, het ligt zo gewoon, maar toch is het de wonder. De helft
de helft niet als lief niet weet. Het leven gaat zo gauw voorbij. Nog de zon in die hand, ze schijnt toch voor iedereen. En doet maar die leven, dus geniet van het leven. Nog de zon in die hand, ze schijnt toch voor iedereen. En doet maar die leven, dus vergeet niet te leven. Wees er niet gelukkig, hebste soms verdriet. Alles gebeurt goed, vergeet dat niet. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Geniet van het leven. Nog de zon in die hand, ze schijnt toch voor iedereen. En doet maar die leven, dus geniet van het leven. Ja, Beppie, hoi, de morgen. Voor die Tanja Marie en een tas thee voor Jolien. Hoi!